Ik spreek nu voor het gemeentebestuur zeker? Ja. Echt super leuk vandaag. Het was de eerste initiatie van hip-hop in het algemeen, graffiti, breakdance, BMX, ook circusartiesten, beatboxers. Echt super geweldig vandaag. Ja, Vooral omdat de andere mensen eens een kijk konden nemen op deze onderdelen, op deze aspecten. En ze hebben het zeker goed gevonden, want ze wouden nog zeker meer zien. Ja. Maar dat was vandaag een beetje een wirwar van één en vinder lopen, dus het zou misschien een beetje samen zijn allemaal. Maar toch, een fantastische dag. Heel veel goede commentaar gehad, heel veel talent gezien wordt. Er zijn heel veel mensen in de spraak gekomen van ja, dat wordt er nog een. Of zij. Ja, ja. Echt super. Ik vind dat ze dit toch 4 maal per jaar moeten doen. Ja. Sowieso, want Oké. er zijn periodes dat je niet echt iets te doen hebt in de buurt. En dan is dit een speciaal idee, want je hebt die en die en die. En dan komen die samen en die brengen hun vrienden. Uiteindelijk zit je nog om 1 uur 's nachts, helemaal in het zweten, onderbroek nat. Feestje. Ja, maar toch, ik vond het een super dag en ik hoop er nog eens mee aan te delen. Ja. En zo nog eens groter of kleiner of zelfs meer mensen bij te gooien. Ja, oké. Jij bent van Overpelt, even Ja, checken. ik woon nu niet meer in Overpelt, ik ben niet meer geregistreerd, maar ik zal nog wel terugkomen. Ja, maar je zit altijd in Overpelt. Ja, ja. Ja. En hoe oud zijt je? 26. Oh. Binnenkort. Binnenkort, oké. Prima. Misschien nog vragen, suggesties voor volgend jaar? Suggesties voor volgend jaar. Zoals ik al zei, maak het gewoon een beetje samen. Ja. Dan zit je ook in gemeenschap. En ook de mensen die nog nieuwsgierig zijn, die krijgen dan ook commentaar van de mensen die er al in zijn. Ja. Dus vandaag ook heel veel gebleken. Oké, prima. Bedankt voor de reactie. Graag gedaan. Tot